Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. In die tijd trok Jezus met zijn leerlingen naar de dorpen rond Caesarea van Philippus. Onderweg stelde hij aan zijn leerlingen de vraag: wie zeggen de mensen dat ik ben? Ze antwoordden hem Johannes de Doper, anderen zeggen Elia en weer anderen zeggen dat gij een van de profeten zijt. Daarop stelde hij hun de vraag: maar gij, wie zegt gij dat ik ben? Petrus antwoordde: gij zijt Christus. Maar hij verbood hun nadrukkelijk iemand hierover te spreken. Daarop begon hij hun te leren dat de mensenzoon veel zou moeten lijden en door de oudsten, de hoge priesters en de schriftgeleerden verworpen moest worden, maar dat hij, na ter dood te zijn gebracht, 3 dagen later zou verrijzen. Hij sprak deze woorden zonder terughoudendheid. Toen nam Petrus Jezus terzijde en begon hem ernstig daarover te onderhouden. Maar zich omkerend keek hij naar zijn leerlingen en voegde Petrus op strenge toon toe: ga weg, Satan, terug. Want ge laat u leiden door menselijke overwegingen en niet door wat God wil. Nadat hij, behalve zijn leerlingen, ook het volk bij zich had laten komen, sprak hij tot hen: wie mijn volgeling wil zijn, moet mij volgen door zichzelf te verloochenen en zijn kruis op te nemen. Want wie zijn leven wil redden, zal het verliezen. Maar wie zijn leven verliest omwille van mij en het evangelie, zal het redden. Woord van de Heer. Mensen die van discussiëren houden, die komen vandaag aan hun trekken. We kunnen het evangelie van deze zondag gerust een discussie-evangelie noemen. Er worden heel wat meningen naar voren gebracht. Ook onze tijd vindt het belangrijk de mening van velen te horen. Wat vind jij ervan? Hoe denk jij erover? Het evangelie is dus actueel. En het thema van de discussie wordt door Jezus zelf aangereikt. Wie zeggen de mensen dat ik ben? En dan komen de leerlingen met de meningen van de mensen op de proppen. Sommigen zeggen dat u Johannes de Doper bent, anderen zeggen Elia en weer anderen een van de profeten. Ook onze tijd kent heel wat meningen wie Jezus is. Jezus, oh, dat is de man van Nazareth. Anderen zeggen, Jezus is voor mij een voorbeeld hoe ik moet leven. Weer anderen kunnen met de figuur Jezus niet zo goed uit de voeten. Voor hen is Jezus slechts een historische figuur uit een ver verleden die ons moderne mensen van deze tijd eigenlijk niets meer te zeggen heeft. Heel wat meningen komen naar voren. Maar dan mengt Jezus zich zelf in de discussie, of beter gezegd, hij discussieert niet, maar hij stelt een vraag. Goed, zegt hij, dat zijn de meningen van anderen, maar wie zeggen jullie dat ik ben? En dan zegt Petrus en met hem alle leerlingen, de kerk en dus ook wij: gij zijt de Christus. Gij zijt de Zoon van God. En bij een van de andere evangelisten antwoordt Jezus daarop: gij zegt het, dat ben ik. En ineens lijkt de discussie gesloten, afgelopen. We weten toch immers wie hij is? De discussie lijkt beëindigd, waar het niet dat Jezus nu zelf begint te spreken en begint uit te leggen wat dat Zoon van God zijn betekent. Want het gaat hierbij niet om een abstracte waarheid, maar om een persoon, om een gebeuren. En dan maakt Jezus hen duidelijk wat er met die Christus zal gebeuren. Dat hij veel zal moeten lijden en dat hij uiteindelijk gedood zal worden. En dan ineens laait de discussie weer op. Petrus zegt dan, ja, maar zoiets mag niet gebeuren. Dat kan niet. Maar zo open Jezus eerst voor discussie leek, zo weinig is hij het nu. Op strenge toon zegt hij dan tegen Petrus: ga weg, Satan, terug, want jij laat je leiden door menselijke overwegingen en niet door wat God wil. Het gaat met het geloof dus in Jezus als de Christus niet om een abstracte waarheid, maar om een manier van leven. Een manier van leven waarin we blijkbaar het lijden een plaats geven. Zeker, Jezus heeft in zijn aardse leven zieken genezen, doden doen opstaan, heeft dus lijden weggenomen.
Toch kun je niet zeggen dat hij kwam om alle lijden uit de wereld te helpen. Vele zieken heeft hij niet genezen. Sterker nog, waar het op hem zelf aankwam, hij het lijden niet uit de weg ging. Toen hij gevangen werd genomen om gedood te worden en de leerlingen dat wilden verhinderen, heeft hij dat niet willen aanvaarden. Jezus wil de weg van het lijden gaan, in overgave aan zijn Vader. Het is voor hem een heilig moeten, maar dat niet alleen. Het is voor hem een weg ten leven. Een weg dan ook waartoe hij ook ons uitnodigt. Op een andere plek zegt Jezus, wie mijn volgeling wil zijn, die moet mij volgen door zichzelf te verloochenen en zijn kruis op te nemen. Het is een weg die moeilijk is te begrijpen. We kunnen de reactie van Petrus dan ook heel goed begrijpen. Zoals we ook zelf het lijden vaak niet begrijpen en eigenlijk vinden dat het niet mag zijn. En daar is ook wel iets van waar. Niet voor niets dat Jezus hen die te lijden hadden tot steun en troost wilde zijn. Maar het lijden, het kruis, heeft ook iets van een vruchtbaar geheim. Trouwens, dat is wat we van Jezus geloven. Daarom hangt er hier in de kapel een groot kruis. Voor buitenstaanders denk ik iets onbegrijpelijks. Wij willen echter geloven dat het kruis een teken van liefde is, van overgave, van offer. Van iemand die zich totaal voor ons heeft willen geven tot de dood op het kruis. En we weten dat zijn lijden, zijn dood, vruchtbaar is geworden, leven bracht. Voor de mensen toen en nog altijd. Een krachtbron voor ons bestaan, hoop op eeuwig leven. En Jezus nodigt ons dus vandaag uit om zelf in dat geheim te willen binnentreden. Zo het eigen lijden proberen te verstaan als iets wat vruchtbaar kan zijn. En eigenlijk ervaren we dat ook in het gewone leven van elke dag. Alles wat mooi is in het leven kost iets, is duur. Dat is al zo op het vlak van het materiële. Zoals mensen dat ook kunnen zeggen, ik heb zo'n dure smaak. Maar het geldt nog veel meer voor de diepere dingen van het leven. Wie echt van iemand houdt, die weet dat dat ook iets kost. Wie in verbondenheid met anderen wil leven, weet hoeveel energie dat kost. Wie echt iets voor een ander wil betekenen, weet dat je veel moet dragen, verdragen. Mooie dingen kosten iets. Het leven vraagt iets van ons mensen. En tot zo'n manier van leven nodigt Jezus ons vandaag uit. Tot een leven dat iets mag kosten, wat in het teken staat van het kruis. Niet voor niets dat Paus Franciscus ons ook vraagt om concreet iets te doen voor anderen, voor de vluchtelingen. Het is alsof we Jacobus horen. Wat baat het een mens te beweren dat hij geloof heeft als hij geen daden kan laten zien? Zo geldt het voor Europa, zo geldt het voor de kerk, zo geldt het voor ieder van ons. Maar zo geldt het ook op vele andere terreinen van het leven. Om vast te houden waar we elkaar dreigen los te laten. Om los te laten zodat de anderen tot hun recht kunnen komen. Om daar waar pijn ons treft, door ruzie, ziekte of dood, proberen te dragen. Dat is niet eenvoudig. Dat kan veel van ons vragen. Daar kun je voor terugschrikken, zoals vandaag Petrus in het evangelie. Het is namelijk een weg, vaak met vele vragen, maar waar discussie eigenlijk niet mogelijk is. Waar je vaak alleen in overgave kunt zwijgen en proberen te vertrouwen op zijn aanwezig zijn. Want dat is wat Jezus ons heeft willen openbaren. Dat God, die ons tot deze manier van leven uitnodigt, ons op die weg is voorgegaan, maar sterker nog, nu nabij wil zijn met zijn voorbeeld, woord, steun en kracht. Gij zijt de Christus, Gods geheim in het teken van het kruis. Mogen we ons uitgenodigd weten om met Jezus en in zijn kracht die weg te willen gaan. Tot geluk van onszelf en van anderen. Een weg die ons uiteindelijk, zoals het slotgebed van de Engel des Heeren het zegt, ons door lijden en kruis zal brengen tot de heerlijkheid van de verrijzenis. Amen.